Nou, u ziet het misschien al. Vandaag komt alles wat bloeit een keertje niet uit Nederland. We zijn nog wel in Europa, officieel zelfs Portugal. Maar we zijn op een plek, een eilandengroep midden in de Atlantische Oceaan, genaamd de Azoren. Op de plek waar de Eurasiatische, de Noord-Amerikaanse en de Afrikaanse aardplaat elkaar ontmoeten, ontstaat er een hoop vulkanische activiteit. En zo barsten er dus midden in de Atlantische Oceaan vulkanen uit die uiteindelijk zijn uitgegroeid tot de eilanden waar we nu zijn, de Azoren. En ook vandaag de dag is de vulkanische activiteit nog steeds daar, want zo heb je op verschillende plekken bijvoorbeeld hete bronnen. En deze hete bronnen hebben een hele hoge aantrekkingskracht op toeristen. Maar wij komen vandaag niet voor de hete bronnen, wij komen uiteraard voor de planten. Maar goed, we gaan uiteraard niet helemaal naar de Azoren om u iets te laten zien wat we thuis ook konden laten zien. Deze aflevering heeft een speciaal thema en dat is namelijk inheems, exotisch en endemisch. En de planten hier om me heen laten we dat eigenlijk al een beetje zien. Deze plant hier is inheems voor de Azoren. Deze plant hier is exotisch. En deze plant hier is endemisch. En wat dat precies betekent, daar gaan we vandaag achter komen. De beste plekken om mooie planten te vinden op de Azoren, tenminste mooie wilde planten, zijn of de rotskusten of hoog in de bergen. En we zijn nu hoog op een piek op het eiland Terceira en het begint gelijk al goed. Want hier staat namelijk een engelwortel en dit is een engelwortelsoort die alleen maar hier voorkomt. Een endemische soort. Ik ga even verder kijken wat er nog meer groeit. Kijk, en hier hebben we zo'n heel mooi voorbeeld van echte Azoriaanse flora. Dit bijvoorbeeld is een bosbes. En het is niet zomaar een bosbes. Dit is Vaccinium cylindricaceum. En dit is een bosbes die nergens anders ter wereld voorkomt dan hier op de Azoren. Hij wordt in Nederland heel soms wel gekweekt en wonderbaarlijk genoeg is hij in Nederland winterhard, terwijl het hier absoluut niet vriest. Er staat hier nog een leuke endeem. Deze. Dit is een endemische orchidee. Dit is Platanthera polostanta. En er zijn 3 soorten Platanthera op de Azoren en alle 3 komen nergens anders voor dan op de Azoren. Hier daarentegen weer een heel ander ding. Dit is een varen, een Elaphroglossum hirtem. En die komt hier echt wild voor, is hier niet door de mensen gebracht, maar deze heeft een heel bijzonder verspreidingsgebied, want die zit dus op Madeira, de Azoren en dan in het Caribisch gebied. Dus die heeft op een of andere manier, waarschijnlijk ooit met een grote orkaan, de oversteek gemaakt en komt nu ook op de Azoren voor. En je komt hier op de gekste plekken leuke plantjes tegen. Kijk bijvoorbeeld maar dit kleine gele bloempje wat hier staat. Dit is Lysimachia azorica. En wat maakt deze soort nou zo bijzonder? Nou, het is een endeem. Maar wat is nou precies een endeem? Een endeem is een plant of een dier met een heel beperkt verspreidingsgebied en die dan alleen maar daar voorkomt. Denk bijvoorbeeld aan de koala die in Australië voorkomt. Maar ja, Australië is wel iets groter dan de Azoren. Dit plantje, wat hier gewoon op het pad groeit, komt in de hele wereld alleen maar voor op de Azoren. Er zijn ook planten op de Azoren die wel inheems zijn, maar die ook voorkomen op andere plekken. Denk bijvoorbeeld aan de struikenhei, die vind je hier, maar die vind je ook in Nederland. En dan is er nog een derde categorie en dat zijn de exoten. Dit schattige roze bloempje hier bijvoorbeeld is er zo eentje. Dit is een soort duizendknoop en dit plantje is hier naartoe gebracht door de mensen omdat ze vonden het gewoon een leuk tuinplantje. Alleen dit plantje vond de Azoren ook erg leuk en groeit nu overal. Nu is dit plantje wel overal, maar hij schijnt de inheemse flora niet erg te verdringen, wat goed is. Maar helaas zijn er ook planten die dat wel doen, die zo heftig en zo snel groeien en zoveel licht wegnemen, dat ze een bedreiging vormen voor de inheemse flora en fauna. Kijk eens, dit is heel bijzonder en zeldzaam als geheel. Dit stukje bos waar ik nu loop, dit is echt origineel laurierbos. Alle bomen hier om me heen, die zijn hier of inheems of endemisch. We hebben hier bijvoorbeeld de laurier, we hebben de wilde hulst,
de bosbes. Deze varens hier zijn typisch voor laurierbos. Dit zijn woodwardia's. Die kwamen vroeger een heel groot gebied vormen. Die zijn allemaal teruggedrongen naar de eilanden in de Atlantische Oceaan. Maar vooral de laurier is wel bijzonder, want hij ruikt echt naar laurier. Maar hij is wolliger, heel anders dan de keukenlaurier. Maar je zou hem wel kunnen gebruiken. Nou, dit is echt een uitstekende plek om op zoek te gaan naar inheemse en endemische planten. Wauw. Hier kan je trouwens heel goed zien hoe nat het hier is. Want boven mijn hoofd groeit veenmos. Dat vind je in Nederland in veenmoerassen waar het kleddernat is. En op die stam van die jeneverbes groeien allemaal vliesvarentjes. En vliesvarentjes zijn heel apart, want hun blaadjes zijn maar 1 cellaag dik. En die kunnen alleen maar overleven met een hele hoge luchtvochtigheid. En dat heb je hier. Je kan dus eigenlijk wel stellen dat je hier te maken hebt met een soort Europees regenwoud. Nou, als er één ding is waar je hier wel van uit kan gaan, is dat je nooit uit kan gaan van het weer. Want dat wisselt om de haverklap. Wat wel leuk is, deze boompjes waar ik hier onderdoor loop, dat is een lokale heidesoort. Dat zijn dus heidebomen. Een gevolg van al die vochtigheid, dat zie je hier heel mooi. Dit is weer zo'n heideboom en is helemaal begroeid met mos. Zoveel zelfs dat we hier een bosbes hebben die op de boom groeit. Er zijn ook talloze soorten varens. Hier staat een mersine, dat is een verwant aan de primula die hier ook veel voorkomt. En deze klimop, dit is Hedera azorica, dat is weer een endemische plant. Kijk, er staan er nog meer. Platanthera polostanta. Nu hebben we in Nederland ook 2 soorten platanthera. De bergnachtorgis en de welriekende nachtorgis. En dat zijn inderdaad zusjes van deze plant. Maar zoals ik net al zei, op de Azoren zitten er 3. Polostanta is de meest algemene soort. Zij het dat die nog steeds behoorlijk zeldzaam is. Maar er zijn er nog 2 en die zijn een stuk zeldzamer. 1 hoop ik wel te vinden, maar de derde, die staat zelfs bekend als de allerzeldzaamste orchidee van heel Europa. Dus de kans om die te zien schat ik niet heel hoog in, maar wie weet. We gaan in ieder geval ons best doen. Dus ben benieuwd. Kijk, de hortensia, hier heb je hem in het wit en hier heb je hem in het blauw. En dit is echt het florale embleem van de Azoren. Zo erg zelfs dat als je naar een toeristenwinkeltje gaat, dat je ansichtkaarten, koelkastmagneetjes, noem maar op, overal staan hortensia's op. Maar het stomme is dat die hortensia hier helemaal niet vandaan komt. Hij komt uit Japan. Maar hij is door de mensen hier naartoe gebracht en overal aangeplant. Langs wegen, in tuinen, maar soms ook in de natuur. En het probleem daarvan is, en dat zie je met name met deze vorm, want deze heeft heel veel vruchtbare bloempjes in zijn centrum zitten, dat ze zaadjes maken. En die zaadjes komen echt uiteindelijk terecht in het bos, waar ze een grote plaag vormen. En zo is dus uiteindelijk het florale symbool van de Azoren, de knuffelbeer van de toeristen, eigenlijk één van de grootste vijanden van de echte natuur. Deze bomen hier om mij heen vinden ook hun wortels in Japan. Dit is namelijk Cryptomeria japonica. Deze boom is hier naartoe gehaald omdat de lokale boomsoorten eigenlijk niet in de houtbehoefte konden voorzien. Dus daarom zijn er plantages aangelegd met deze soort. Maar ook deze soort verwildert weer en het is op het moment een van de meest dominante bossoorten. Gelukkig op de ondergrond groeien wel een hoop bijzondere mossen en varens. Dus inheemse planten, tenminste de soorten die van veel schaduw houden, die kunnen hier nog wel overleven. In dit bos zie je heel goed wat invasieve exoten kunnen doen. Het ziet er een beetje jungleachtig uit, het ziet er best wel mooi uit, maar wat je hier ziet, klopt niet. Deze gembers komen uit de Himalaya. Deze boom hier boven me is een Pittosporum en die komt uit Nieuw-Zeeland. En dit zijn allemaal planten die hier door de mens naartoe zijn gebracht en het hier zo naar hun zin hebben dat ze de boel overnemen. Want dit bos is niet hoe een bos hieruit hoort te zien en alle soorten die hier horen te groeien, die zijn er dus ook niet. Dus dat is een foute boel. Ik ben nu bij de botanische tuin van Fayal.
En dat is een botanische tuin die zich vooral richt op de inheemse soorten. Ik heb hier een afspraak met Violetta. En Violetta is een aantal jaren geleden ook in Nederland geweest bij de botanische tuin in Leiden. Waar ik samen met haar de orchideeën heb bekeken. En zij kan mij alles vertellen over de inheemse soorten, hoe ze hier kweken en ook natuurlijk waar ze groeien. Hey, hello! Hi, Roger. Nice to meet you again. Welcome. It's a better environment, eh? Yeah, it's Yeah. nice. Welcome to the Botanical Garden. It's nice Thank to you. see you here. Yeah, I already see some very nice natives like the dragon tree, so I can't wait to show you Yeah. for you to Here show we me have around. all the native and endemic plants that Okay. we are going to see. I'm very curious. Okay, let's go. So, these are quite old already, yeah? Yeah, it's our oldest dragon tree Yeah. here in the garden. It was before the garden was Okay. born. Wow. And it's this is an original Azorian dragon tree, probably. Yeah, probably. I was surprised Yeah, they but- grow because I know from the Canary Islands that they occur there and Cabo Verde, but that they and Madeira, but that they grow so far north as the Azores, and they are really natural. They are Yeah, not. really natural. Wow. Ah, Here we have Pericalis. yeah. This is the endemic one, eh? That, Yeah. Nice. It's huge. This could make a very pretty, like garden plant. Yeah, I think so. I think it's one of the most beauty flower Yeah. in our flora. Why do people love the hydrangea and not this? This should be along all the roadsides. I think can be a very good option for the Yeah? tourists because tourists like flowers. I think most Yeah. tourists won't even see the difference. Yeah. They think, oh, it's a hydrangea, but no, this is It's actually. the hydrangea for Yeah. Azores. Yeah, this is actually the real, the plant that belongs here. Botanical gardens, they focus on exotic flowers, so it's easy for the tourists when they see the exotic bird of paradise, palm trees. Is it more difficult to entertain the tourists when they come here? Some tourists they Yeah. are because they are always complaining that they don't see flowers. Yeah. But when they start to understand our native and endemic Yeah. plants, I think they Yeah. like it. They Yeah, like- yeah. yeah. I think it's important. Here you have the Faya, how do you pronounce it? Faya. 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 So this is where the island is named after, right? Yeah. Yeah. Because of that. In Holland we have a sister species, we call it gagel, and it lives in the marshlands. But this is a much bigger species, yeah. Ah, there we have a nice, I know that plant, it's Euphorbia stigana, right? Yeah, this is our special euphorbia. Oh, beautiful. It looks much bigger than I expected. I thought it was like a small plant, but it's almost like Quite big, yeah. yeah. And these are the flowers, all the flies are on it. It's already flowering Yeah. and it's nice because the fruit explodes. Yeah. Yeah. And where do you find this plant in nature? In nature it appears in the foggy places in the streams. Okay. In this A lot of water. Yeah, a lot of humidity places, yeah. Ah, here you have some of the local trees, right? Yeah, this is the more special, more rare tree in the Azores, Prunus azorica. Wow. So it's Prunus is, staat ook wel bekend als bijvoorbeeld kers. Dus dit is de Azorse kers, Azoriaanse kers. Okay. And why is it rare? I think because they used a lot in the past for, they use the wood and they use to trees make and furniture, I think. Yeah. yeah. The Prunus wood is very good to make furniture and houses. Yeah, very good. So they cut them all because when you drive around, you don't see a lot of forests on the Azores. It's mostly grassland and hydrangeas. Hydrangeas, yeah, Yeah. that's And what we have. the one behind you, that's the That's Laurus. The Laurus azorica, yeah, it's okay. our laurel Yeah. from Azores. Yeah. Quite different from nobilis. Is it fragrant? Yeah, Ah ja. smells really good. Nou, dus dit is het lokale zusje van de keukenlaurier. And do the people use it here for cooking? No, they don't use. I think they are afraid from the. Afraid to use a wild plant? Yeah. Okay. Well, it smells nice. I know Yeah, it is very tasty also. in Madeira it's a problem that people cut the branches to make espetara. So it's like meat on a stick.
And then That's a good idea, yeah. and they roast it, and the stick gives the flavor to the meat. But then now they forbid it because too many people were cutting the sticks. But Yeah. it's not a problem here. No, it's not a problem. Do you want me to show you something very, very rare? Something very, very rare. Very rare. Of course, I'm always into that. Look at here what we have. You're going to tell me that this is a rare plant? The rarest plant, the rarest tree in Azores. Oh my god. Taxus. Dit is gewoon de taxus. So why is it so rare? It's so rare because they cut a lot. They use the wood in the past, and they cut because of the fruits are poison to the animals. Yeah. And they put many cows and many pastures. Yeah. And they cut it. They cut And that. this tree didn't Yeah. fit. Ah, okay. And how many are there still in nature? We just have 5 individuals in the Pico Island. Okay, that's it. That's it. We are going to cross the road and we are going to see the new part of the garden. Okay. It was born in 2019. Oh, that's very recent. It's very recent. Yeah. We see the plants are more smaller than in the old part. Ja, your native Hedera. Kijk trouwens, gewone struikhei dus. Inheems in Nederland en inheems op de Azoren. Zo. Look at this. This is the clearest samp from the island's gigantism. Wow, yeah. This is a Look at rumex. these leaves. Yeah. Island gigantism, ja. Op sommige plekken in eilanden worden bepaalde planten of dieren juist gigantisch groot of heel erg klein. Denk maar aan de Galapagos reuzenschildpadden. Hier hebben we dus een zuring die dus gigantisch is. Nou, ik ben 2 meter, die plant is dus hoger dan dat ik ben. Wauw. Big leaves. Ja. This is quite rare in nature, probably, or not? Yeah, it is. Yeah? It is. Where is this found? You can find that in the highest part of the islands also, Okay. and the humidity places. Wow. And you probably edible as well. You can try a little bit. Some rumex if you. Not very tasty. No, it's not so sour. The ones that we have, when you eat them, it's very sour, very acid. Yeah, This one is you like it? tasteless. No, well, I don't You know. can make a salad. Yeah. And here we are in the greenhouse of the orchids. Yeah. So this is the reason why you came to Leiden a few years back. Yeah, that's true. Yeah. Nice. I can imagine that the tourists love this, right? Yeah, it's the perfect for the tourists. Flowers and colors. Big flowers and I see Phalaenopsis, I see some nice Sulugina, I see very nice Sobralia over there. But what do the people think about the native orchids? Because you have a few native orchids. We have some endemic and native one. Yeah? We're going to see them. Yeah? Here we have the endemic Aha. orchids. This is Platanthera polostanta. Yeah. Yeah, that's nice. We found that one on the first day when we are here. So this is the commonest native orchid, probably. Constant. Yeah, And we yeah. have Amicrantha and Azorica. And I thought it's the rarest one, eh? The The rarest one in one. Europe. Yeah. Because how many plants are of it in the world, you think? In the world, I know that in Fayal we have around 20. 20? Yeah. In St. George, maybe a little bit more, but yeah, So maybe less than 100 plants. Yeah. That's it in the entire world. in the town. That's very special. And now I'm going to show you where all these species grow. Okay, your nursery. Yeah, Oh, nice. Are these what I think they are? yeah. Then we have Azorina vidali. Wow. This should be like your national flower, right? Yeah, I think so. I think are the most beautiful and emblematic plant Yeah. from Azores. Away with the hydrangea. Yeah. Here comes the please. Azorina. It's named after the Azores already. Yeah, Yeah. But why do you have so many? we have because we are working on a project, conservation project. It's LIFE project that it works with Azorina vidali and Lotus azoricus in Fayal, Pico, and St. George. And we are planting here to recover in the nature. Hmm. We have some from Pico, some from St. George,
different. On Oh, you keep Fayal. it very, very separate. So Yeah. all these plants are going to be planted back in nature one day. Yeah. Back And in- then, for example, here I have a label. It says Saurok do Pico. Okay, so these are from Pico. So these plants will be planted back in Pico and not in Sao yeah, Jorge. exactly. Yeah, because then you would mix genes that naturally would. Yeah, Never. we don't want to mix this all natural populations. Yeah. Look at these babies. They are just like a week old or something. Yeah, something like that, few days. Yeah. Can you also grow them to give away to people or to sell them for the people in the garden here? No, we are not allowed to do that. That's sad. They are protected. So It's very technically, sad. so the people here, they are allowed to buy and grow Hydrangea. yeah, like that are potentially invasive or maybe something new that will become invasive in the future, But they are not allowed to grow their own To native grow, flowers. yeah. It's sad, but we are going to work on that. Close the gate for all the people that want to steal them. Yeah. But don't check my bag, you know? Just saying. Oh, You know what's funny about the faya? Because you were talking about endemic, native and invasive. So this is here a real native Yeah. and you cherish it because it's a tree from here. But this exact species is invasive in Hawaii, in Hawaii. where they hate it. They hate it, yeah. So it's funny that how on one place you love the tree and on the and next the other, you hate they it. hate them, yeah. Yeah. It's But, funny. but here it fits. Yeah. Oh, look at that. Did you plant it like that or? No, it grows by itself. So it found its own natural habitat inside the garden. Yeah. Wow, this must look likes it. so pretty when it flowers. When do they flower? It's in August. July, August? August, yeah. Okay, so that means I have to come back in July, August then. If you want to see the flower. I want to see them in flower. Well, Violetta, thank you so much for your Thank time. you to you. Thank And- you to visit. Thank you for the Yeah. information. I'm going back into the nature and see if I can find some more plants. Yeah. Welcome. Okay, well, thank you. See you. Bye bye. Kijk, hier aan de kust groeit nog een andere leuke endemische soort. Dit is Lotus azoricus. En lotus heeft in dit geval niets te maken met de waterlelieachtige plant. Nee, de Latijnse naam lotus is voor een groep klaverachtige planten, waarvan we er in Nederland ook een paar hebben. Alleen komt deze soort echt alleen maar op de Azoren voor en is ook behoorlijk bedreigd. En daarom wordt hij ook gekweekt door de botanische tuin, die hem dan weer uit kan zetten in de natuur. Alleen dit is een echt spontaan, wild exemplaar, wat hem wel heel bijzonder maakt. En je kan ook goed zien dat die familie is van de klaver en bijvoorbeeld ook van de spersieboom. Want als ze vruchten maken, hier hebben we er een paar, dan lijken die ook echt op spersiebonen. Ja, dit is bijzonder hoor. Nadat Violetta mij had verteld dat op het eiland Sao Jorge nog echte wilde drakenboetbomen voorkomen, moest ik ze natuurlijk even zien. En daar staan ze dan op de helling. Het is wel een steile helling, dus je kan niet dichterbij dan dit. Maar het is wel heel bijzonder om deze bijna mythische boom in het wild te zien. En ze zijn niet voor niets mythisch, want deze bomen zouden zijn ontsprongen uit het bloed van de draak Ladon. Nadat hij was vermoord door Hercules, die de gouden appelen van de Hesperide had gestolen. Maar ook op het linkerpaneel van de Tuin der Lusten van Jeroen Bos staat een van deze bomen afgebeeld. En Jeroen Bos was normaal heel accuraat met de kleuren van de soorten planten en dieren die in het echt voorkwamen. Behalve de drakenboetboom, want hij maakte de bessen blauw, terwijl ze in het echt geel-oranje zijn. Maar waarom heten ze nou eigenlijk drakenboetboom? Nou, dat heeft te maken met de kleur van het sap. Als je met een mes in de stam zou prikken, dan komt er rood sap uit en dat werd vroeger verkocht als drakenboet. Maar ook de beroemde Stradivarius-violen, die hebben hun kleur te danken aan het sap van deze boom. Kijk, ik heb even een hortensia geplukt ter vergelijking. En ik hou hem hier naast de pericallis. Oké, het is niet exact hetzelfde. Maar als ik mag kiezen zou ik zeker voor die gaan. Omdat deze hier gewoon echt thuis hoort. En ja, dit is uniek. Dit hebben we overal. Dit hebben we in Nederland ook. Deze zou ik in Nederland best wel willen hebben. Kijk, nou nu zie je heel goed waarom die invasieve exoten dus zo'n probleem zijn.
Overal om me heen staan gembers, er staan zelfs hortensia's, van alles en nog wat. Maar hier staat de tweede endemische orchidee van de Azoren. Dit is Platanthera micrantha en die kan je herkennen omdat zijn lip naar voren gebogen staat. En dat is de enige soort die dat doet. Nou, dit is een hele zeldzame soort die ook dus vooral wordt bedreigd door die invasieve exoten. Maar hij heeft geluk, want hij groeit hier langs een voetpad wat is gemaakt voor toeristen en wandelaars. Ja, en die toeristen en wandelaars hebben natuurlijk, ja, die kunnen niet lopen door een bos van gembers. Dus de zijkanten van die paden worden heel mooi schoongehouden, waardoor je een beetje mos krijgt. Ik zie hier ook de endemische Lysimachia weer staan. En daardoor kunnen dus die inheemse plantjes net genoeg licht krijgen om goed te kunnen groeien. En daar heeft deze plant dus baat bij. Hier achter hem zie ik er zelfs nog een paar staan, dus ik zoek nog even door, want ik ben benieuwd hoeveel er staan. Ja, dit is dus hoe ik graag mijn vakantie doorbreng. En als ik aan het eind van de dag niet onder de modder zit, dan heb ik iets niet goed gedaan. Maar de foto's lijken wel aardig te worden. En zo kom je tijdens het lopen ineens nog een orchidee tegen. Alleen deze is niet endemisch. Hij is wel inheems, maar niet endemisch. En dit is de tongorchis. En de tongorchis kan je ook tegenkomen op het vasteland van Europa. En je kan wel zien waarom die tongorchis heet, want zijn lip lijkt wel een hele grote hangende tong. Kijk eens, dit is hem dan. Platanthera azorica en de allerzeldzaamste orchidee van Europa. En dit is super bijzonder. Deze soort is al in 1838 beschreven, maar hij is toen kwijtgeraakt. En ze hebben hem in 2011 hem weer herontdekt. Maar dat is ook geen verrassing, want hij komt maar op 2 plekjes voor en op die plekjes is hij ook super zeldzaam. Maar je kan hem herkennen aan de veel grotere bloemen dan de andere soorten. En hij lijkt eigenlijk meer op de welriekende nachtorchis die ook in Nederland voorkomt. Ik geloof bijna niet dat ik ernaast zit. Dit is echt zo bijzonder. Maar het is wel een fantastisch einde van een hele mooie reis. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.